challenge op de Admiraal dat houdt in dat mensen een bepaalde route rennen gaan. We hebben vermoorde squallen gewoon, die in de route 4,4 kilometer. En vanmiddag hebben we 4 heel of zo'n heel. Daar komt er tussen kiezen. En dat houdt in dat ze over die route komen ze al je hindernissen en proeven voorbij. En als ze die proeven doen, dan kunnen ze punten mee verdienen. Die punten die hebben we verdeeld in een lichte categorie, een middelcategorie of een zware categorie. Dat houdt in dus een zware categorie, die krijgt de meeste punten. Uiteindelijk is degene die de meeste punten verzamelt en die de snelste tijdel zet, die combinatie, ja, die is winnaar. Dus stel de kiest voor de zware optie, maar dat lukt niet, kun je dan ook nog een andere optie proberen? Nee, dat is het leuke. Door maar van tevoren, als de onkomst bij de challenge, maar even goed inschatten van ben ik hier goed in? Nou, of ben ik hier wat minder goed in? Zelfs als het minder goed bent, ja, dan kies je automatisch voor de lichte variant. Dan denk je van, nou, hier pak ik even wat punten, dan is het huppakee, vol gas en dan pak je 10 punten. Ja, en je doet het nog voor het eerst. Hoe ben je hem je biek aan? Nou, we zijn wat in contact gekomen met een organisatie die het al jaren in had, met Squallen in Heerenveen. Nou, we dachten van, dat is een heel leuk initiatief om de mensen in beweging te krijgen, om binding te krijgen met de stad en de omgeving, maar vooral het sportieve karakter. En zij willen dus daar graag bij helpen. En uiteraard hebben wij de plaatselijke sportverenigingen, die zijn er heel belangrijk in, maar die helpen ons met de challenges uit te voeren. Dus het is eigenlijk een gezamenlijk project? Ja, dat is het mooie van dit geheel. Kijk, zoals de hele Admiraliteitsdagen, het is bedorven met z'n allen. Dat zijn de plaatselijke sportverenigingen, dat zijn alle vrijwilligers. Ik hoop dat ik mensen vergeten ben, maar we doen het echt met z'n allen. En dat is het mooie, daar krijg je energie van. Verrassend dichtbij. RTV